Wie kunt in de kranten lezen en op de televisie zien. Ze zoeken ons aan met grote eigen, de Afrikaanse hongerbaan. Daar stiert ze maar haar dikke buiken. Ze zijn er akelig aan toe. Kan niemand op een brood haar helpen, de hongerbaan van Afrika? Ze vreet je maar een beetje eten. Oors net als 1000 pandje ries. Dan valt haar toch niks te verwieten. Zo vraag is toch net zo heel wie is. Wij binnen nou de sterke leiders. De koning en de president. Kind die net voor eten zwaartje? Hien ze dit net keren, kind? Die kind in de kranten lezen. Ik jood binnen wij een protestant. De beelden komen naar je kamer. De binnen-eigen sugar.